Welkom Boodschappen mensen. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun. Dit is de lezing voor het derde kwartaal. De derde kwartaal lezing hebben mee te maken met je ouders of een koppel. Deze koppel kunnen heel veel verlies of kwijtraken. Ik ken een situatie waar jullie een situatie voor je ouders op te zoeken, waar some sort of een betaling dat moet naar je ouders. Ik ken een situatie dat je moeder overlijden en dat mensen nou recognize dat je vader nou zit met jou om de erfenis op te delen of some sort of a financial situatie in balance. Maar het is positief omdat wat men weet kan of tweeling krijgt nou inzicht en krijgen verstand van een oneerlijke of een situatie met de fortune. Dus als je moeder is overlijden, mensen gaan nou recognize dat die fortune of wat je ouders hebben verlaten, je had het nooit gekregen, dat soort van situatie. Dus hier bekijken wij en zien in de eerste, je ziet Aquarius, the energy of Aquarius, some sort of communicatie, some sort of informatie, waar mensen krijgen inzicht en krijgen verstand van geheim dat een weeskal had gehouden. Nou, dus geheim is dat mensen nou krijgen inzicht dat een weeskal dingen achtergehouden of document access dat was niet van toepassing en mensen beginnen een situatie nou te bekijken. Als we komen in de maand van augustus, heel veel van jullie dat hebben kinderen. Kinderen is in problemen en voor sommige van jullie is dat je maakt je zorgen hoe ga je kinderen terug naar school, welke school je zit hier met je kinderen om heen en weer te gaan om te zien wat is de beste mogelijkheid voor je kinderen, dat soort van situatie. Voor sommige van jullie, daar is zoiets als je bent blind, ja, er is een blind over je gezicht, omdat je snapt niet wat had gebeurd. Dus er is zo een blind dat is voor je gezicht. En het is een situatie waar je wordt geblindeerd door een weeskal. Een weeskal heb je totaal geblindeerd. En het was, en voor sommige van jullie is je kinderen, voor sommige van jullie je bent getrouwd, voor sommige van jullie je bent in een relatie met deze persoon, maar deze persoon had zoveel geheim dat je was niet van op de hoogte. Het geheim dat deze persoon had gehouden, want deze persoon maakt je blind naar een probleem en een situatie zodra je kunt niet zien wat deze persoon was bezig met. En nou, het soort is, dingen is nou alles van onder de tapijt laat zich gezicht nou zien en jullie boodschappen is nou wow, oké, ik had geen idee. Dus het is zoiets als onverwachte communicatie, informatie, weeskal, want er is verdriet voor jullie boodschappen en boodschappen dat is in relatie of je kinderen zijn weeskal. Of zo, je krijgt om te weten dat deze persoon hebben gecreëerd some soort van illusie rond jou en maskeer een situatie waar je had niet gerecogniseerd wat was aan de hand. En zodra have you some sort of verstand dat daar was some sort of oneerlijke spelletje dat was creëerd en how mensen maskereren some sort of a documentatie en nou mensen gaan recognize een weeskal was niet goed bezig en daardoor veronder heel veel issues dat was aan de hand. Dus boodschappen, het is een positief derde kwartaal, want deze derde kwartaal leveren op heel veel, maar leveren op ook geld. Weet je, dat geld komt naar je toe. Dus out of slechte dingen komen goede dingen, omdat door de oneerlijkheid van iemand
waar je have je blind vertrouwen in. En de oneerlijkheid van deze persoon. Lever nou op a positive financial flow voor jou, omdat mensen nou recognize that there was some sort of a documentation, some sort of a situatie is nou boven water gekomen waar mensen was niet van geweten. Dus het kan in allerlei vorm. Dus voor jullie boodschappen mensen, dat maak jezelf moeilijk over hoe je kinderen gaat terug naar school. There is een onenige source of volmacht van abundance dat gaat binnenkomen. Onverwacht dat jullie boodschappen mensen gaat now recognize that there is meer tussen de e-mail en de hurt. So it is, jullie had zo zwaar in problemen, dingen over je kinderen, over je ouders. Misschien moet je financieel je kinderen, je ouders onder help en dat soort of ding. En je vraagt jezelf af, hoe ga ik het doen? En out of niks, so it says, the universe beschermt je, oké? Dus a huge succes eind van juli in augustus. Je geluk komt terug, omdat data en informatie opleveren wat je weeskal heeft gedaan. Omdat heel veel van jullie was geblindeerd over wat deze persoon had zitten doen. En doordat leven op en een oplossing voor een kind, voor een vispersoon en zijn familie. Omdat de vispersoon was in heel veel moeilijkheid, maar was niet van op de hoogte. Waar dit kunnen je kind zijn, of dit kunnen iemand dat is connected met jou. Ik ken een nichtje, een neefje of een jong kind dat was mishandeld of zo. Dus dit komt op in verschillende manieren. Het hangt vanaf wie je bent en hoe dit affect jullie in je world. Maar een positieve oplossing komt voor een situatie. Dus succes daarmee. Namaste.